die voordeur even die venster. Zeg geld als het aankomt, hier zijn mensen. En laten de zoek van het eerste. Hey, ik ga twee en hij is een van die beste. En hij staat bij die voordeur uit bij die venster. Hier zijn mensen. En laten staat in de zoek van het eerste. Hey, ik ga twee en hij is een van die beste. Assim,